Goeiedag. We hebben een afspraak voor een gesprek. Ja, kom nu binnen. In uw mancave. Goedemorgen dames en heren. Wij zijn hier in Tegelen en zoals u weet, dit is het programma van Hoed en de Rand. En mijn naam is Benno Kroeze. En wat is uw naam? Mijn naam is Hein Poet en ik ben 72 jaar. Ik heb in de metaalindustrie gewerkt en daarna ben ik van de non-profit naar de profit, nee andersom, van de profit naar de non-profit gegaan. Meneer Poet, wat zie ik voor prachtige brommers achter u staan? Ik zie Poeg, Thomas. Wat kunt u daarvan vertellen? Ja, de Poeg is eigenlijk waar het mee begonnen is in Graz. Je hebt een babypoeg, een kleuter, dat is een kleuter, die heeft een kleinere tank dan die andere. Dus dat is 3,5 liter tank, dat is de baby. 4,5 liter is de kleuter en 5,5, dat zijn die waar later een tijd meer tankinhoud natuurlijk. De kleuters hoefden niet zo ver te rijden, die hadden een kleinere tank. Ja, die kon ook niet zo ver, nee. Maar dat was het begin, daar ging ook van alles aan kapot eigenlijk. Ja. Ja. Maar de verschillende modellen komt, als je de Thomas ziet, de Konder in de hoek, dat is in Zwitser, dat kwam omdat de Poeg de naam, de rechten eigenlijk niet goed beschermd had in het begin. En dan konden ze Hem nabouwen. Ja, ze konden hem namaken. En zo had je in Amerika Allstate, Zwitserland de Konder, Bianchi in Italië. En ja, die was een hele populaire brommer gewoon. Ja. Ja, had je nog verschil tussen Poegrijders en Thomasrijders? Nou, eigenlijk wel, ja, dat was een beetje wat we dachten, maar eigenlijk waren het dezelfde brommers eigenlijk. Alleen Thomas heeft die brommer proberen na te maken, maar dat motorblok kregen ze niet goed gemaakt. Dus die hadden, als je goed ziet, is het een groter 4 versnelling blok hebben ze gemaakt. Maar in de praktijk, de Thomas was gewoon goedkoper. Oh. Ja, dan een Poeg. Ja. Ja, want die hadden het niet helemaal hoeven te ontwerpen. En je had vroeger een verschil, want ik heb zelf ook een Thomas of een Poeg gehad. Daar was ik heel trots op, met hoog stuur, hè? Ja. En, want je hebt heel veel soorten sturen, hè? Ja. Je hebt een badkuipstuur. Hoe ziet dat eruit? Dat ziet er zo rond uit. Oh, dat is zo rond. Dit zijn de normale sturen eigenlijk, en die werden dan in hoger gezet, hè? En die middenpin, die is mij ook wel eens gebeurd, dat breekt dan wel eens af en dan... oh, dat is heel gevaarlijk. Dat je elke keer start, doe je elke keer dat stuur belasten. Ja. Ja, omdat het zo'n typische vorm heeft. Ja. Want de concurrentie was vaak Zundap, hè? Zundap. Haagse kikkers, of hoe noemen ze die? Nee, dat is een ander verhaal. Je had Zundap, je had Kreidler, Royal Noord, dat waren eigenlijk brommetjes waar je op lag eigenlijk. Die had een klein stuurtje. Buikschuiver, juist. Maar wij hadden die hoge sturen. Dat was gewoon de tijd van de Flower Power, de Easy Rider film speelde. En die brommen die leek er gewoon op. Daar hebben we gewoon een beetje kopie van gemaakt. En in Den Haag was het heel erg. Er werden ze echt zwart gespoten en ja, dat was een heel, had je dan wat u net zei, de kikkers en de pluw. Dat waren benden die tegen elkaar werkten en met elkaar werkten. Oh, dat was er toen al? Ja, dat was toen heavy, ja. Want in 68 bent u begonnen met... Ja, ik heb hem voor 75 euro gulden, maar pas op, gulden, gekocht bij een ouder man. En mijn broer, die wou ook zijn brommer hebben. Dus ja, wat doen we? Er stond er een te koop in de krant in Eindhoven. Dus mijn broer, dat was in 1970, kruip bij mij achterop en we rijden naar Eindhoven. We kopen die Poeg, een witte was het. Maar na een paar minuten ging die kapot. Ja, stonden wij daar. Dus we hebben hem toen op de trein gezet. En moeder wacht vol spanning op onze thuiskomst natuurlijk. Ja. Maar ja, achteraf was het wel een goede brommer, maar we hadden gewoon
geen verstand ervan om dat ding te maken toen. U hebt dat in de loop der jaren geleerd? Ja, maar we hebben eigen vaste monteurs eigenlijk die dat als hobby doen. Dus veel sleutelen doe ik niet meer. Het is meer poetsen, onderhouden en ritsen organiseren, het schrijven. Wat mij, ja, heel leuk. Want u hebt een clubblad, hè? Kunt u dat eens laten zien? Ja, dit is het laatste. Het is, mag ik even pakken, is nog niet uit. Dit is ook in kleur, daar ben ik Het ziet er mooi uit. Ja, daar ben ik heel blij in. Maar dit is eigenlijk het 7e stijlclub en het 80ste tegenclubblad. Dus ik heb een hele hoop bladen al gemaakt in die tijd. Ja. En hoeveel leden heeft de club in Tegelen? We hebben er nou een stuk of heel weinig, een stuk of 18, 20. En ik wil ook niet meer. Want ik heb van u begrepen dat u in het verleden ook buitenlandse gasten had, uit Graz onder andere. Ja. En dat u wel eens ritten organiseerde voor 100 man in Nederland en buitenlanders erbij. Ja, een keer 116. Wat leuk te vertellen, ja dat klopt, want heel Nederland kwam, omdat we 1 keer per jaar een goede rit hadden, kwamen ze allemaal naar ons, naar de camping. Die kwamen al vrijdag, zaterdag een klein ritje, zondag de grote rit en maandag gingen ze weer terug. Ja, dat was feest, dat was geweldig. En die Oostenrijkers, die kwamen ook omdat het zich rondpraten allemaal. Maar ik ben zelf ook met de club naar Graz geweest en zo. Dus, maar die Oostenrijkers kwamen vooral om de ligging. Venlo ligt centraal. Ze kwamen met de vrachtauto, met de bus. En wel een leuk verhaal, die bus, die reed op het plein. Want er was een stationplein was een verbouwen. En dan mocht in Venlo? In Venlo, ja. Hadden Hotel Wilhelmina afgehuurd. Voor 32 man. Zo. Dat was, en al die brommers die stonden in een vrachtauto. Tussen de planken, die konden niet omvallen. Maar het stationplein was nog niet klaar. Dus die vrachtauto reed zich vast in de zand. Maar ja, paniek? Nee, geen paniek. Die chauffeur die rende eruit, die pakte een hele lange riem en iedereen... Alle leden van de club moesten gaan trekken? Uit die bus, die moesten die bus eruit, die vrachtauto uit de zand trekken. Ja, geweldig. Ja, leuke anekdotes hebt u. Ja. En u gaat nu nog regelmatig met de brommer rijden, met de poep? Ja, maar wat ik zeg, in kleinere groepjes. Maar omdat ik dat al zo lang doe, heb ik overal de route wel in mijn kop zitten eigenlijk. U rijdt altijd voor? Ik rij altijd voor en ze rijden me altijd na. Ja, dat is leuk. Zijn er ook dames bij de club? Ja, Hanneke, begin meer, maar nou wat, toch een mannenclub eigenlijk, ja. Ook met lange leren jassen? Nee, dat zijn de Solaks. Oh ja, ik heb nog zo'n lange leren jas. Nee, maar we hebben, om die Oostenrijkers terug te komen, we hebben wel eens een groep gehad uit Gaspelshoven en die kwamen met de TGV. En die hadden een Hotel Amerika en ook afgehuurd. Maar die vrachtauto, die kon ik toen niet in Venlo kwijt. Dus daar waren ook 34 brommen. Ik dacht, oh goh, waar laat ik die in Venlo kwijt? Ja, slapeloze nachten. Hoe doe ik dat? Nou, dan heb ik oplossing. Hier, Bart Vaassen, die was lid van mij. Ik zeg, Bart, mogen we die brommers bij jou in de loods zetten? Ja, natuurlijk. Dus wat deden we gingen met de trein van Venlo naar Tegelen. Ze stapten hier het station uit. En met de brommer? Nee, de brommer zat in de vrachtauto. Oh, die zaten in de vrachtauto, ja. En die gingen naar de Bart Vaassen, de loods. Ja. En dan zondagmorgen gingen ze met de trein van Venlo naar Tegelen en dan liepen ze naar de loods en dan haalden ze de brommers erop. Ja, en met terug, ja, schitterend. Ja, als je dat nagaat. Ja. Nou, heel leuk. En hoeveel ritten hebt u per jaar? Nou een stuk 5, 6. En vroeger had ik eigenlijk nog minder. Had ik er 3 en die hele grote rit
Omdat het heel veel tijd vergt met de begeleiding. Want ja, ik mocht dus als enigste door Venlo rijden, omdat we begeleiding hadden, BMW-team, met 100 man. Maar als je 100 man achter elkaar door Venlo rijdt, ja, dan is Venlo 7 minuten plat. Maar als wij door de verkeersrichter mochten rijden, doordat we de vergunning hadden, was het 2,5 minuut. Dus die Venlo en de politie zei, ja, doe je helemaal gauw hoor. Want, ja. Nou, die zeker heel veel bekijks met zoveel brommers. Ja, vooral bij de stops. Hè. En in Velden bijvoorbeeld, ja, daar is het een keer helemaal uit de hand gelopen. Ja, vertel u nog maar eens. Ja. Daar had ik een groep Oostenrijkers uit Gaspelshoven ook. En daar waren de bierfeesten in Velden. En die waren aan het drinken en er begon toch een bandje Oostenrijkse muziek te spelen. Dus die gingen helemaal uit het dak. Ja. Daar ging met die halve liters dat ging. Dus zo. Ik wist niet hoe ik die veilig in stijl moest krijgen. Hoor. Heb ik toch, want elke 10 minuten stopt er dan wel eentje. Zo, want, om even, te doen. Ja. Maar ja, dat zou misschien in deze tijd niet meer kunnen met nee, echt alcohol. niet. Maar je hebt dan als voorzitter wel de verantwoording en dan denk ik, als het maar goed gaat. Ja. En ik zie iets leuks op uw schoot, kunt u eens laten zien, een kinderboek met boek. Ook dat. Moet ik even pakken. Ja, graag. Laat u het maar eens zien. Margot Sende en Ron, die hadden dat is heel leuk, een tweetalig boek. Dus dat is Limburgs-Nederlands. En die hadden het verhaal Ome Niek en de nieuwe kerstboom. Ja, de nieuwe kerstboom. Dus er was Ome Niek, die hield van Kerstmis en die reed dan altijd met de brommer. Een heel... Nou, wij hebben die presentatie van het boek tijdens een bromfietsmeeting gedaan. Ja, dat was gewoon geweldig. Ja. En ik heb Margot ook meegedaan, die brom wat een beetje aan te passen, dat die echt... Hij moet wel op een poeg lijken. Ja, hij moet ook op poeg. Zonder poeg is er niks. En dat was dus 25 jaar. En toen hebben we ook een poegbrommer verloot nog. Zo. Onder de leden, ja. En die was er blij mee toen die gewonnen had? Ja, Atte Plugge uit Scheveningen, dat vergeet ik nooit, die heeft gewonnen. En heeft hij hem nog? Ja, maar je kreeg wel een publiek die je dus anders niet zo gauw mis. Nee, maar dat weet je. Geweldig. Ja. U hebt nog een boek op uw schoot liggen. Wat voor boek is dat? Laat het maar even zien, deze kant op. Oh, dat is, ik leg het even weg. Van Wim de Poegstory. Dus, en wat behelst dat boek? Dat is het boek van de Volkskrant. Dat was u hebt ook opnames van de Volkskrant? Of, die zijn hier naar Tegelen, hier geweest thuis. Dit was dan de foto van Pierre Lomme. Pierre Lomme was een fotograaf in het dagblad, voor het dagblad. Ja. En daar zit zijn zoon, Peter Lomme. En dat is bij ons voor het muurtje eigenlijk. Ja, leuk. Ja. Echt nozems. Ja. En die zijn dus allemaal hier opnames gemaakt. Dit zijn ook onze boeg. Ik weet niet of hij... Ja, dat is prima. Dus daar hebben we ook een boek aan meegewerkt. En dat is helaas uitverkocht. Dus, ja. Nou, het gaat veel te goed. En ik begreep dat er ook een keer van de NPO opnames zijn geweest. 2 dagen lang. VPRO, NTR. NTR, ja. Dat klopt. Dat klopt. Dat was, moet ik even het begin zeggen. Ze vroegen aan Den Haag, weten jullie iemand die die groep kan ontvangen en een filmpje ervan maken? En Den Haag zei, Olga Kat zei, dan moet je bij Heinzen, die hebben een camping, die hebben... Nou, dus die filmploeg nam contact met mij op. En dat was voor het Nederland ondersteboven in de 60er jaren. Enorm succes, met 8 delen film. Wij kwamen in de eerste deel, we werden ervoor gezet. Ook door het easy-rider gedeelte en het poeggebeuren. En totaal waren dat 1,1 miljoen kijkers. Zo. Ja, dat was echt
Heel veel. Een groot succes. En hier zijn toen ook die opnames gemaakt. Ja. Heel mooi. Ja. We hebben al heel veel dingen belicht. Is er nog iets onderbelicht gebleven? Wilt u nog iets kwijt? Ik ben naar Graz geweest een paar keer en dat doen we al 35 jaar. We hebben de vriendschap met Knot Heigel, met de club, dat we elkaar de bladen uitwisselen. Met Kerstmis sturen we, daarom is dat blad wat ik net zie, dus een kerstnummer, de mensen leden krijgen het nog. Maar ik krijg dan van Graz en van andere clubs ook een blad en dat is leuk. U gaat niet met de brommer naar nee, dat is te ver, hè? Nou, nee. Oh, we zijn dus met 14 man op aanhangers naar, en dat is wel leuk om te vertellen, naar Graz gegaan. Maar de Poegclub van Graz, die was nog nooit op het Magnus Steyr Poeg, de grote, dus de grote terrein geweest. En doordat ik een brief had geschreven, een brief doet nog altijd wonder. Hè? Ja, zeker. Kreeg ik een uitnodiging om met die club over het Poegterrein te rijden. En ja, het Poegterrein, dat wil dus zeggen Audi, Mercedes-M, Chrysler, Volvo, Jeep, de hele grote autofabriek, waar ook Mini, dat was ook Magna Steyr Poeg, dat was ook van in de drek van Poeg. En mochten wij daar overheen rijden, dat was echt geluk. En zelf voor de veiligheid, er stonden 2 veiligheid voor de deur, daar stond de buste van Johan Poeg. En daar mochten we foto's van maken. Oh, dat is heel bijzonder. Heel bijzonder. Hebt u nog een leuke anekdote om af te sluiten? U zit vol verhalen. Ja, zeg maar nog iets dat u zegt van nou, dat heeft leuke indruk op mij. Ja, Hans Sandman, mijn vriend, dat is emotioneel. Hans die kwam de eerste keer uit Lelystad, elke keer op en neer. Die Thomas, die stond op hem verzekerd. Dus hij kon, als hij kwam, kon hij op die Thomas rijden. Ik had hem. Dus, en dat heeft hij 33 jaar volgehouden. Hij maakte foto's, filmen, alles. En we zijn nu bezig dan kom ik op de Poeg voor Fans, dus een nieuwe site, al dat materiaal weer terug te zetten op Poeg voor Fans. Ja. En dat is nou een leuk. Maar Hans is helaas overleden. Ja, triest. Heel triestig. En ja, ik mis hem nog steeds. We hebben zoveel dingen gedaan. Zijn jullie met de Poegs ook op zijn begrafenis geweest? Ja, de groep van De Haag. En niet, want dat was Lelystad. Dat was natuurlijk. De Broncos en die groep en Olga en ja, we zijn natuurlijk. Ja. Hartelijk dank voor het interessante gesprek en heel veel succes met uw club. Dat zal zeker lukken. Ja, graag gedaan hoor. Nou, dan wil ik eens horen hoe die klinkt. Ja, dat moet lukken. Zo klinkt het. Prima. Jo. Tot ziens. Jo, oké. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw.